Marit Dobbeide. En vandaag heb jij de 400 meter hardloopnetwerk wedstrijd gewonnen bij de Gouden Spike. Ja, klopt. Het was flink zwaar. Ik zit nog steeds een beetje na te hijgen. Maar ik ben blij met de winst in ieder geval. Ja. En hoe ging het met de wind? Had je veel tegenwind? Of ging het wel oké? Want de wind is echt heel raar. Ja. De ene keer heb je wind mee en de andere keer wind tegen. Ja, bij ons was hij vooral het eerste rechte stuk was hij echt tegen. Dus ik merkte eigenlijk ook wel dat ik daar eigenlijk te veel energie al moest leveren om snel te gaan. Ja, en dat merkte ik de laatste 50 meter heel erg. Want toen was het echt struggelen naar de finish. 400 meter bij de vrouwen, Marit Dobbeide. En dus ik denk dat daardoor, ja, dat ik misschien al het eerste stuk iets te veel heb moeten geven en misschien wel mede door die tegenwind. Ja. En wat ga je dit seizoen nog doen? Volgende week is heel leuk, gaan we met de 4x400 meter estafette ploeg naar Bern. In Zwitserland gaan we estafette doen en die week daarna hebben we al de Nederlandse kampioenschappen. Dus daar zal ik de 400 meter lopen, dus ja, daar wil ik gewoon goed presteren. En ja, dan hoop ik richting het EK mee te kunnen in de 4x400 meter ploeg. Dus dat is wel echt het doel, dus ja. Oké, nou ontzettend veel succes en heel erg bedankt. Ja, graag gedaan.